En hoe doe je nou de dikdakkersdans? Ja, dat is best wel lastig eigenlijk. Maar het blijft nog steeds een stapje naar voren, een stapje naar links. Draai een keer in het rond, geef een klap op je kont. Dus uiteindelijk komt het goed. Je hebt wel een mooie auto. Ja, hij is een beetje glad. We hebben hem gepoetst. Maar wij zijn nu net aangekomen in het mooie Kierberg. Maar je ziet het, hij mag wel weer gepoetst worden. Dus we hebben nog genoeg te doen de komende tijd hier. We zijn bezig met een nieuw nummer. En ja, dat wordt toch wel weer leuk. Het is geen dans, maar wel weer iets anders. Dus wordt wel weer leuk. Maar de volgende plaat die komt in mei uit. Dat wordt wel een meedoenplaat, maar geen dans. Nou ja, Dikdakkers bestaan 15 jaar. Dus we komen met allerlei verrassende dingen dit jaar. Maar daar laten we ons nog niet te veel over uit. We gaan, voor de zomer komt dus nog een nieuwe plaat uit. En dan gaan we ons ook alweer voorbereiden op 2012. EK voetbal weer, hè? EK komt er weer aan. Oranje. Hè? Oranje. Mensen verwachten wel weer wat van ons natuurlijk met een EK. En het wordt ook steeds moeilijker om weer wat te bedenken. Maar we willen ook wel weer met wat verrassends komen. Dus dat gaat ons vast wel lukken. We denken vaak te moeilijk. Dat is het verhaal. Je moet makkelijker denken. En ja, er zijn genoeg mensen die ook met ideeën komen. Maar het moet wel echt de klik hebben met onze gedachten. En de gedachtegang van iemand die met zo'n liedje komt. Maar daar komen we vast wel weer uit. Het wordt vast wel weer leuk. Maar eerst in mei de andere single en daar zijn we nu volop mee aan het voorbereiden. Dus ja, nou en dan pakken we Westendorf en Oostenrijk nog even mee natuurlijk. Hartstikke leuk om hier te zijn.